En nu we het toch over die bestaande theorie hebben over Haversmit-Verwijs en over de Linde. Ja. En het meest academische boek hierover is uit 2004 van Goff Jensma. Oké. Maar hij heeft vorige week iets gevonden, iets heel belangrijks. Want hij heeft in dat boek gesuggereerd dat Ottema zichzelf zou hebben verhangen, omdat hij erachter kwam op het eind van zijn leven dat Oeralinde toch niet authentiek zou zijn. Dat heeft hij beweerd daar. Had hij van 2 oude heren gehoord, die zelf 50 of 60 jaar na de dood van Ottema waren geboren. Dus die had het gehoord. Ja. Maar in zijn vertaling heeft hij in zijn inleiding ook weer iets gezegd hierover. En heeft hij het als feit gepresenteerd. Maar vorige week heb ik in Leeuwarden gevonden het procesverbaal van de overlijdensakte. En Ottema is gewoon aan longontsteking overleden. Ja, dat is een hele andere lezing. Maar dat is belangrijk, want dat geeft aan wat voor ontzettend vuile leugens. Nou, dit is één hele gemene, vuile leugen. Iemand na zijn dood, een oude man van 74, gewoon aan longontsteking, gebeurde heel vaak. Om dan te zeggen van, hij geloofde toch niet meer en heeft zich maar opgehangen. Ja. En het wordt dan kritiekloos door zo'n net afgestudeerd, iemand die doctorandus geschiedenis is. En voor de theologische faculteit in Groningen, ik word echt een beetje boos van dat. Ik zie het, ja. Maar echt waar hoor. Omdat ook mensen dat weer napapagaaien. Ja. En doen er nog een schepje bovenop. Ottema werd gek en hij hing zich op. Ja, en de media kan het natuurlijk nog veel leuker maken. Maar ja, dit eigenlijk maakt die hele dissertatie, die toen van de Theologische Faculteit in Groningen cum laude heeft gekregen als beloning, maakt het eigenlijk ongeloofwaardig. Want als je dat soort dingen gebruikt, ik had het in 2 minuten opgezocht in Leeuwarden. Hè? Iemand wees me erop, die zei van er zijn sommige gemeentes waarbij de doodsoorzaak vermeld werd. En als het zelfmoord was, staat het daarin. Ja, maar dan staat er helemaal te stuiteren als jij dat neem ik aan. Hè, dat je in jou, waar je in zit met Oeralinda en het onderzoek, dat is toch wauw. Voor de eerste keer dat ik dat boek las van hem, De Gemaskerde God, viel me dat al op. Van wat vreemd, hè? Als het zou zo zijn, is er dan geen bewijs van. Ja. En dat bij die vertaling dat als feit stond. Ja. Ik vond het heel vreemd. Maar nu, ik had het aangevraagd, ik was daar, ik sloeg het open. Binnen 2 minuten had ik het. Ja. De waarheid kan binnen 2 minuten gewoon. Dat geeft een hele andere werkelijkheid. Maar hoeveel mensen heeft dat afgeschrikt? Stel, als je in Oeralinda gelooft, dan kon je nog wel eens eindigen zoals Ottema. Dat je er aan het eind van je leven achterkomt dat het toch flauwekul is en dan hang je jezelf op of zo. Ja, nog even over Jensma. Want volgens mij in dezelfde paragraaf waarin hij dat zei over Ottema, hè? Een al wat oudere man. Ja, als je dat op die manier schrijft, wat wil je daar dan mee suggereren? Suggestief. Als je nu zegt van Jensma, een al wat oudere man. Ja. Nee, maar dan zegt hij kreeg een hele stoet gelovigen achter zich aan van bedenkelijk allooi. Waarvan Heinrich Himmler de meest beruchte of meest bekende was. Ja, dat is ook bekend. Hè? Maar dat is framing, hè? Maar dat is framing, ja. Want en dat laat gelijk al zien dat theologie en geschiedenis geen wetenschap zijn. Nee. Maar ik zou daar tijdens een tentamen in de propeduizen niet mee weg zijn gekomen. Je moet argumenten beoordelen op zuiverheid en manier van redeneren. En als iemand zoiets op die manier schrijft. Ottema, een al wat oudere man, zou op het einde niet meer in geloofd hebben en zelfmoord hebben gepleegd. En dan zijn er geen bewijzen voor. Dan moet je dan ook hard maken. Ja. En hij kreeg een hele stoet gelovigen achter zich aan van bedenkelijk allooi. Ja. Er zit heel veel suggestieve... Suggestief, ja. En als je dus tussen de regels kan doorlezen en kritisch kan lezen, dan zie je gelijk van die heeft kennelijk geen goede argumenten als je dat soort dingen nodig hebt om je punt te maken. Klopt. Eens.